Het kan zijn, dames en heren, als u straks huiswaarts keert, dat u huiswaarts keert met een totaal nieuwe haarsnit. Geen enkel probleem, dat zit volledig in uw abonnement of dagticket inbegrepen. De vogels die zorgen er wel voor een nieuwe look. Oké, helemaal goed. Nu ga ik eens helemaal de andere kant uit hier. Ga ik er hier eentje uitzoeken. Oké, Tino. Oké, daar is Corneel. Corneel zoekt een weg tussen de mensen. Kijk eens, daar is Corneel. Hop. Laatste vlucht. Mooi meegenomen. Nee? Nee. En denk er nog eens over na. Zal ik het doen of zal ik het niet doen? Kom aan, de tijgersprong. Heeft iedereen altijd heel goed in de gaten. Hij kan natuurlijk heel goed horen. Oké, Valentijn. Land op het statief. Ook goed. Roepen maar.